De wegen met de hoogste intensiteit aan verkeer worden nu aangepakt, zei minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken vandaag aan journalisten voor aanvang van de vergadering van de ministerraad. De bewindsman zegt dat het project van duurzame asfaltering al is begonnen en de wegen stuk voor stuk beter begaanbaar zullen worden. De grote asfalteringswegen die lopen, de grote projecten die lopen, een beetje gestagneerd. En dan zijn we nu gestart met bezanden van wegen in alle districten. Onlangs heeft de regering ook goedgekeurd om extra zand vrij te maken, omdat wij dat uit de begroting niet meer kunnen halen. Daarvoor heb ik een nota van wijze ingediend. Dus dat is ook goedgekeurd. De eerste bezanding van wegen in Nikeri, Paramaribo, gaat binnenkort starten. Ik ga jullie ook uitnodigen. En dan hebben we, wat je hebt gezien, rehabilitatie van wegen. Op dit moment zijn de mensen vlak hier bij jullie Wanikastraat. Dat is de, kijk, alle wegen zijn misschien een beetje slecht, maar we hebben de meest urgente nu gekozen waar de meeste mensen rijden. Als dat pakket klaar is, dan start een volgend pakket. De minister geeft verder aan dat de aanbesteding voor rehabilitatie van een aantal wegen nu loopt. Er zal ook een derde project lopen en wel de rehabilitatie van wegen in Groot Paramaribo, de Oost-West-verbinding en Saramaka. En dan gaan we naar volgend jaar, 2024. Op 2024 gaan we dit tempo proberen te behouden, omdat dit de middelen zijn waar we mee gaan kunnen redden. Als we een extraatje krijgen van de IDB of Wereldbank, is dat meegenomen. Dat is met betrekking tot wie. Noor Mohammed geeft verder aan volgend jaar te willen pleiten voor meer middelen op de begroting. De middelen op de begroting voor dit jaar zijn al gereserveerd.